De band van groep 1 en 12 van de Johan Bogema Squallen hadden joerd gelok. Ze kregen vrij van Squallen en mochten de koninginnen van dichtbij zien. Klasgenote Bloem Hidding hier dat regelen. Want toen gingen we een video maken en toen zei ik ben een buurtmeisje van het provinciehuis. En toen mogen we naar de koningin toe zwaaien. Toen mocht het. Woensjongens en taskogers spreken van een historische dag. En dat moet verstlijn worden. Niet alleen nog met de camera, maar ook met het penseel. Ik ben al alle woorden begaan. Ik ga het rustig steen. En nu wil ik, want nu ben ik een meisje in je kamer. Dus ik zelf gigantisch schilderachtig. Want de schilder is geweldig, hè? Het is echt heel bijzonder. Ja, en dan niet waar. Het is alles mijn, waar is het uniek. Even naar het trein komt koningin Beatrix aan. Ze rint bij de koorleden del en die binnen onder de indruk. Nee, we zijn net zenuwachtig. Nee, helemaal net. Maar ja, dit beleef je haast nooit, hè? Nee, heel mooi. Ja, geweldig. Wat vind je nou zo bijzonder aan haar? Nou, die mooie kleding, mooie glimlach. Ja, vond ik heel leuk. Ja, dat gebeurt net alle dagen. Wieken had gekeken hoe ik maar oefenen voor Beatrix, die ze eindelijk in het echt zien ken. Nou, ik vond het fantastisch. Ja, ik weet dus net hoe het klinkt, want dat juist er net. Maar zo'n spektakel met zo'n volle mensen, ja, machtig. En de koninginnen? Heel leuk. Ze bleven hier even staan, hè? Helemaal gezellig. Ik weet niet hoe zij het vindt, maar ik denk wel mooi.